Het is vrijdag 18 oktober, de dag dat de gemeente Haas nou zelfs ook een onderzoek starten is naar hoe giftig die dioxine nou eens binnen. Het is ook de dag dat de Friese maatschappij van de landbouw de archieven opent. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd is. Welkom bij Bient. Hield iets meer meesken doch het. Ik denk soms wel eens dat elke nien het docht. Maar waarom docht elke nien het? Het rinnen. Berber van den Berg schoot aan zijn oor om hierover te vertellen. En in de Riege oer het 150-jarig bestaan van het spoor Ljouwert Haas, joert het laatste deel. Verslagjouwer Albert Jensma stapt uit op Haasstation Haas. Oh, dat wist ik niet eens. Wat? Dat wist ik niet eens, joh. Wat? Dat de spoorlijn 150 jaar bestond. Oh? Bestaat. Nee, is ook best. Na 44 jaar komt er definitief in aan ons stemmingsorkest De Wico's. Slokdarmkanker maakt het dat frontman Kobus Algra ermee ophoren mat. De 850 kaarten voor het Auskiesconcert No Snijn werden in een recordtijd van maar 20 minuten volslaan uitverkocht. Nog één keer wil de jonger alles Jan van zijn publiek. Verslagjouwer Harm Wijstra hier peteer maar de 64-jarige Kobus Algra onder de keukentafel van zijn plaats in Menaam. Ja, de conditie wordt er net beter op. Je knapt er net op, je knapt er eerder af. Dat zei je dat met deze ziekte. En ja, het wordt stilseizoen. Gaat het wat minder. Get maar stapjes achteruit. Maar stapjes achteruit. En dat verneem ik ook wel de conditie en ja, dat wordt al wat minder. Hoe is het dan om naar dat concert van No Snijn te leven? Nou, het werd een hoogtepunt in mijn leven. Als ik het al nog een hoogtepunt verwacht je. Ik neem afscheid van mijn publiek. Als de Wico's neemt afscheid van hun publiek. Daar werd ik ook onderdeel van binnen, een heel groot onderdeel. En ja, hoe is dat? Ja, het is een hoogtepunt van mij. En, ik leef er gewoon altijd. Ik hoop dat ik deze week het nou weer uithouden, dat ik het nou nog knap staan. Ja. Heeft er wel nog dan? Jazeker. Wat is er maar om het podium te staan? Er is niks meer. Op de bühne vielen wij dus thuis. Mooie jongen en muziek. Else vreed en sneeuw bij wij, meestal van huis. Vermaait je huis publiek. Ik ben 48 geboren en ik heb 54 toen later ik had trompet bij het korps. En dat is hard niet naar accordeon van mijn kort wat toen berrield weer. En ik ben in 69 muziek, dus ik ben 65, 66, misschien nog volle jaren. Maar een groep begon van 7 zwaren. Hier in mijn naam een stuk 4 accordeonisten en 8 gitaristen, famkes erachter. En zo spelen wij ook al wat bruiloftjes. Maar dat was iets wat mij net laai. Dat er een man vast hier te dirigeren, dat vond ik net zo heel leuk. Dus toen ben ik met Wietske en Kobus en Siem ben wij de Kobus en Wico's begonnen. En zo ben we begonnen te repeteren in de bakkerij van Wietske Huid en Mem. Jan en aan het zoeken in mijn naam. En zo ben ik Wico's aan het zingen. En daar had gewoon die helden jongens wel de bestellingen op en die hadden dus repeteren. En die zeiden, nou wij zijn aan het getrouwd. Dan komt de spelen. En hij zei dat er al in ging. Ze zwangt op de toer, ze gaat het veld maar roer. Die burg, daar is de wind, bij Rijn en Sinneskin. Wat praat ik is toch... Er had niks drang geweest of kan ik wel dit beleven, dat beleven. Dat is, ik hier boeren wonen en muzikant, dat hobby er wel bij. Nou, ik zei het zo jongen, het draait zo een trein. Wat wist wat dwars is. Nou, ik zei ja. Ik zou dit had een keer ophouden in muziek, dat is een keer gebeurd. Dat had niet gestaan. Nou ja, dat had het al in. Dus ik heb beide dingen die en ik heb in het feest zitten thuis. En ik ga in de muziek zitten. Mijn beide hobby's heb ik mijn leven lang dwang kennen. Dat is mooi. Je er meer in zitten? Ja, dat wil ik niet. Dat wil ik niet. We hadden komen toen moest je op de stuit moest praten, dan bouw ik al graag een fonogram, een soort karrie in de rekels vanuit maatje. En wie heet je bij jullie ook? Wat Marianne, ik weet het niet. Hier in Zandhoek weer dat. Ja, in die buurt. En
Toen heb ik gezegd, ik ga maar te praten van je, maar ik wil dit net. Ik wil het veemerk niet missen, ik wil dit niet missen. Dat zie ik net zitten. Hij lijkt gauw deel van je kleed toen, toch? Oh, weet ik niet, die is dat betrekkelijk, die wereld. Hier in Friesland ben ik groot geworden. Maar dat is een aangeleden. Maar dan zeg je van nee, dan kun je net naar het Schalbe, dan mag je naar Leiden. Maar dan kun je net naar Bergemolen, nee, dan mag je naar Zet-Ogenborg. Nou goed. Is er een dorp in Friesland was net gewoon hast? Nou, die zullen er even, maar dan ben ik gehuggig, want ik denk dat ik ze al erg honger. Wat met meer bijbeleur is in de 44 jaar, nou dat ben 14 volle dingen om op te nemen. Maar dit en meer bijbeleur, dat ben zoveel tijd de kaart verkocht worden voor mij. Dat ik zo'n begrip ben van Friesland, maar dat heb ik nooit zo besteld. Nooit. Nooit in de kaarten, hoor? Nee, nooit. Ik kwam thuis en ik ging de huishouden, ik ging dit en. Ik ben voortbest spelen, dus hard heb ik wat vrij gemaakt en dan heb ik weer naar huis. Hoe video's te jong? Ik zou leren zaken, waar ben je weg? En dan weet ik dat die investeren die via de bestel. Ik zie er geen beste spelen en ik heb mooi werk gewoon en. Hey, dat werk, wie mijn hobby. Maar het sigaretje liet jou net staan. Nee, het sigaretje, dat maken bij jou nou. En dat jou nooit dan niks meer. Dat maken nooit niks meer. Maar als je dat even nog krijgt, werkers verwachten hier de ziekte, daar ben ik fraai in de long. Dan had het er ook nooit goed bij vanzelf. Een long, niks los mee. De dag op zich, dat is zo'n mooie. Nou ja, dan ben je er 7 echt weken ben je er al. En dan krijg je de berichten van, nou ja, god, je kan geopereerd worden, dan heb je de maag omheen, ja, dan leef je daarheen. En dan drijf je al, een paar maanden horen aan de bek, dan moet je weer scannen en dan krijg je de uitslag dat je dus uitzaaiingen hebt. En dat de operatie hoorgeeft en dan krijg je een tweede dubbele klap van de kop. En dat is, ja, de druppel niet. Er hing geen uitzaaiingen werden, maar dan hing te opereren en ik, nou ben ik kom om wat aardig te verlengen, maar ja, dat zit er nog niet in. En ja, dat ben klappen. Maar we kunnen er thuis veel vaker en beter op praten, gelukkig. Want ja, het maakt toch. Uiteindelijk komt er, wanneer weet ik niet, want dan heb ik al vaker gezegd, de muzikant kopen die neemt afscheid, maar de persoon kopen die kan je alle eventjes omheen blijven. Die wil nog wel vechten. Ja, die vechten alleen voor, want ik kan het nou weer chemo krijgen. Ja, hoe lang ik dit volhoud, dat weet ik niet. Maar het was daar iets minder, dat verneem ik wel. Maar de muzikant Kobus wil nou nog wel afscheid nemen. Ja, zeker. Nog ik krijg er de komst. Ja, ik ben heel ik krijg de komst, dat denk ik wel. Eigenlijk is het verschrikkelijk dubbel. 40 hier feest, stemming maken. Ja. En dan een afscheidsconcert om een reden. Ja, Ja. van heb ik jou daar? Geen stemming. Nee, klopt. Nou, ik hoop wel dat ze dat, die dag zou zorgen, dat we dat wel. Ja, ik mag nog net zeggen dat we de hele jonge stemming muziek draaien, want dat maakt ze net zo vaak. En de roeien zit er ook erin, denk ik. Maar ik draai wel de hele muziek, die setlist die hebben we in elkaar zetten. Van de nummers die ik graag dan soort Wico-nummers, berg-Wico-nummers. En nummers die ik graag jongen wel en jaren wel. Het is heftig emotioneel. Ik ben gewoon die zeggen van nou, je goed het net te zien, dat COVID even laat je. Zulke zullen werden, dat zie ik het meest mooi, dat ik bang ben. Nou ja, god, wat die erger er die sporthallen komt die wel vol. Minder net zo dat zeggen van. Er zit wel een deerzieke man op te treden, hè? Ja, en dat ik dacht, maar. Nee, het is maar meer het jongen. Het zijn van nou, het valt nog wat aan, man. Zo, ja. Ik werk eerst in merken, waardebemerken, flyerfeesten, verste prikken, Elfsteden wandeltocht, verste dingen alweer. Ja, daar zit nog woordenmuziek. Dit is een matinee, hier zit ik te spelen, hier zit 7, hier zit ze uit te roeien.
En op matinee van werken werd ik altijd zie dat iedereen de reactie zetten op mij. Nou, dat is geweldig, daar ben je kaart van en dan ga ik de train niet neer. Bedankt voor al die fijne jaren. Kap op. Ja, van wie net. Nou, dan heb ik beide die bin met matinee. Ik van mij hier op een foto komen. Speciaal voor mij op een nooit matinee. Ik zoek zo lekker wat rustiger roemen. Muziek wat uitzieken, wat meer naar de caravan. Dat is doel alweer, ja, dat zit er niet meer in. Dat is keihard. Ja, dat is keihard. Zeker weten. Ik sluit aan meneer en ik zit niet meer. En, maar ja. En ik weet het niet meer. Alleen ik let het spul wel achter, dat vind ik wel jammer. Haal die lui hierachter, ja, ik ben vlakbij. Ja. Het moest mijn naamburger zijn. Hé? Het moest mijn naamburger. Ja, natuurlijk. Ik ben recht begonnen nog. Een week ben ik mijn naam ontstaan. We hebben een keer in de volle toren gezongen. En dat was Giel Montaille, de week was uit Leeuwarden. Dan ben ik direct naar de thuislaap corrigeren. Dat is nog niet alles, de Wico's zijn er ook. De week was uit mijn naam. Op mijn album dan. Maar de winnaar dat wie mijn naam. Nee, dan was ik leuk. Mijn leven hier door de happening geweest, dat bleef ik wegspieren. Maar ik geef voor wat langer dan. Het is er net meer. En nou snijn, dan stuurt Omroep Friesland het Auski-concert van de Wico's en gastmuzikanten als Pieter Wilkes en Griet Wiersma live uit op televisie en op internet van 4 uur aan. En in tal kroegen in de omjouwing van mijn naam zullen grote tv-schermen deel zetten worden om het optreden volgje te kennen. In de Riege, hoe het 150-jarig bestaan van het spoor Ljouwert-Haas, joert het laatste deel. Verslagjouwer Albert Jensma is aan de eind van zijn treinreiskaam en hij stapt uit in Haas. Oh, dat wist ik niet eens. Wat? Dat wist ik niet eens, joh. Wat? Dat de spoorlijn 150 jaar bestond. Oh? Bestaat. Nee, zo best. Ja. Ja, dat is een mooi spoor. spoor is wel goed, alleen het Maandags is het al bijna niet te doen hierheen. En dan vrijdags ook, nou ja, als je van school afkomt, heb je liever even een zitplaats. Maar ja, die heb je dan niet en je betaalt er wel voor. Voor mij mogen er ook wel meer, of weet dat, 2 treinen nu komen op zich. Want nu is er maar één en die zit altijd propvol. Ja, maar dat kan toch niet? Jawel, dat kan wel. Ja, als er toch 2 treinen hier zo naartoe gaan, dat kan toch niet? Dan moeten ze hier op elkaar wachten. Ja, maar dan kunnen er wel veel meer mensen mee en dan kunnen ze ook wat meer geld verdienen. Dat verdienen ze sowieso wel. Ja. Als iemand zo nodig met de trein wil, dan verdienen ze sowieso er wel geld. Varen. Varen. Geld verdienen. Ja. De wijde wereld in. Ja, Ja, dat ook, is ja. de bedoeling. Ja. Zeevaart. Een hele hoop water, jongens. Ja, dat is mooi. Ja, een hele hoop. Meestal is dan Seffertskwal is van jongens die net echt deugen worden. Nou, wie deugen wil je? Ja. Ja, misschien een beetje van de kaart, maar dat maakt het veel uit. Doe wist wel een beetje van de kaart. Ja, tuurlijk. Ben je er nou weer bij? Jawel. En nou? Ja, en bij mij gaat ook alles goed. Ja? We kennen elkaar via vluchtelingenwerk. Hij komt uit Ethiopië en ik ben een tijdje zijn begeleider geweest. Voordat zij hier naartoe kwamen, heb ik hun hele huis opgeknapt en geverfd en begonnen. Dus op die manier heb ik hun geholpen. En vanuit Ethiopië is het de gewoonte dat als zij bezoek hebben gehad, dat ze dan met de mensen gaan naar de volgende plaats waar ze dan afscheid nemen. Dus hij neemt zo meteen afscheid van mij en ik ga met de trein naar Franeker. God bless you. God bless you. God bless you. Oh, I miss you.
goed aandrukken. Zo. Doe ik het kopje er gewoon onder. Dat doe ik gewoon. Ja, ik kan het heel goed, ja. Hier zit een stichting in en die had als doel mensen met een beheining hiet dat, hè. Ik zei, nou, dat zou wel mooi zijn. Ik ga in de catering hier al. En ik zei, het zou wel mooi zijn als hier een afvaltoko kwam. Sinds eind augustus, nou, een klekke mannen ben we nou bezig met de afvaltoko. En het gaat goed best. Ja, zeker. Het is weer vreed en dan is uw verste gast oud-topturnster Berber van den Berg. Nog tekening. Berber zit nog even te zien naar die geweldige tekening, maar haast elke niet doet het. Sterker nog, ik doe het soms ook, maar de klemtoon op soms. Hield erin, wordt hield iets populairder. Ja, Berber, hoe kan het eigenlijk dat dat zo populair is, dat hutdraven? Ik denk dat we nu ook zoveel technologie ook hebben met mensen die coaches in hun oren hebben. En je bent buiten, je bent in de natuur. Je hebt eigenlijk alles voorhanden. En je kunt natuurlijk het bos in, de weg op, noem het maar op, het gras in. En je kunt daar gewoon zoveel mee doen. Het gras in? Ja. Ja, natuurlijk. Ja, waarom tuurlijk. ook niet? Nou ja, ik denk je kunt of op de weg lopen of in het gras. En ik kies vaak voor het gras, want dan heb je wat meer disbalans. Maar als al die mensen dan sjost, hè, en dan zit zelf misschien in de auto en dan sjost al je wat draven. Ja. En dan rijdt het. Wat denk je als al die mensen sjost? Nou, als het regent denk ik wel van Bikkel. En die heeft een duidelijk doel. Ja, maar meestal valt het me eigenlijk wel op hoe chagrijnig mensen kunnen kijken als ze aan het sporten zijn. Hoe kan dat? Want ja, je zoent toch steeds meer te sporten, dan maak je endorfine aan, zei je dat dan, hè? Ja. En daar wil je eigenlijk heel vrolijk van. Ja, eigenlijk word je er heel vrolijk van. Maar eigenlijk wat je ziet als mensen in beweging zijn, is dat ze vaak nog aan het denken zijn aan andere dingen. En dat ze dus vaak helemaal niet bezig zijn met de sport of het fietsen of het hardlopen of het andere. Omdat je gewoon echt met je dag nog bezig bent of het analyseren van wat er allemaal is gebeurd. Dus ze zijn met hun gedachten er vaak helemaal niet bij. En dan krijg je... Dat heb ik eigenlijk ook. Ja. Ik doe het net zo heel erg vaak, maar als ik inderdaad zou iets hebben van het moet echt wel eens een keer gebeuren, dan loopt mijn hele leven om me voorbij. Ja. En dat is dus eigenlijk helemaal niet goed. Nee. Nou, wij doen het ook wel eens vaak met sporters om dan eigenlijk aan te tonen van wat doet dat nou met je. Dus als je met je gedachten overal en nergens is, je hebt dus eigenlijk geen duidelijk doel, want je focus is weg. Ja, mijn doel is om dan ongeveer naar 4 kilometer vol te houden. Ja, nou dat is behoorlijk vaag natuurlijk. Dat is vaag. 5 kilometer een beetje door, ja. Oké. Ja, maar ik ga het met je doen, ja? Oké, nou. Ja? Ja, ik steen Olof Riepen. Hey, dit doen we ook met sporters. Ja? Mensen thuis kunnen dit ook gewoon doen. Je mag gaan staan of je mag gaan zitten. Ik mag nou zitten blijven? Ja, je mag zitten blijven. Oké. Leg je handen op je benen. Ja? Ja. Nou zeggen we, oké, we gaan 5 kilometer gewoon rennen. En dat is wel ongeveer een beetje mijn doel. Ja? Nou, pakken we in dit geval dat je kijkt naar de hele muur. De hele studio, ja, dus alles is belangrijk. Ja? Okay, 5 kilometer, we zien wel. Ja. Nou ja, wat gebeurt er? Ja, ik doe troost in mijn jongen. Ja. Ja, dan blijf dan zitten. Maar kijk nog naar de hele muur. Ja. En nou pakken we dus een heel duidelijk doel. Je gaat je focussen, kijk naar 1 punt. Ik zorg nou die camera. Ja. Daar zorg ik nou in. Hou hem vast en voel wat er met je gebeurt. Ja. Krijg ik je nog om? Nou, een volle minder in elk geval. Dat is dus focus. Ja, dat is dus focus. En letterlijk kracht en balans. En wat zie je dus heel vaak als mensen aan het hardlopen zijn? Ik heb het idee dat ze nog een stuk sneller kunnen. Als ze een duidelijk doel hebben. Oké. En dit doen we ook vaak met sporters.
Nou, laten we Ja. even zien, want van de morgen stuurden wij collega Roelof Lausma. Die hebben van de morgen ook op paard gestuurd. Maar een personal trainer en hij giet dus ook te huttraining. Ik ben benieuwd hoe het ziet met zijn focus. Ja, lekker is dit berben. Jel van Jongen een green chair en dan steen ik hier een beetje. Mijn favoriete hobby, hutdraven. Ah, kom op man, niet zo zeuren Roelof, het is prachtig weer. Kom op, we gaan lekker los. Qua schoenen is het hartstikke mooi, het ziet er fantastisch uit. We hebben een echte loopschoen, de broek dat is wat fladderig, nou waait het niet. Maar er moet even, Roelof, de man in tights. Dus, Oké, met strak. Nou, dan zet ik me even striptease hier, Oké. vooral. Nou, een goede schoen is, dat is een waar die je goed ondersteuning biedt. Waar je goed op loopt. Dat je bijvoorbeeld heel veel mensen lopen naar binnen. Dat je, als je het proneert, dat je een goede ondersteuning hebt aan de binnenkant. Dat is een goede schoen. Armen mee in de beweging. Ja, de hak naar de bil. Alleen met rechts. Oh. Nee, lukt het niet? Nee. Dat komt door die strakke broek. Ik heb dat ook hoor. We gaan. Nou, kom op. Ja, dit is hier in Ljouwert. Wat leren we hier van dit filmpje? Eigenlijk, ja, een warming-up is altijd, daar moet je maar beginnen. Ja, nou ja, eigenlijk het is belangrijk om je lijf, maar ook je hoofd voor te bereiden op wat je gaat doen. Kijk, je kunt ook gewoon uit je werk thuiskomen, je strekt je schoenen aan en je loopt al malend over je werk naar beneden. Maar pak dan even een warming-up, begin even rustig. Nou, maak een doel voor jezelf. Nou, hoeveel minuten wil ik lopen? Misschien wil ik ergens wel vol gas geven. Misschien wil ik over 3 weken wel 5 kilo kwijt. Nou, dan heb je een duidelijk doel. Dus dan, als je die warming-up daarvoor gebruikt om dat doel even goed neer te zetten en je lijf even voor te bereiden, een beetje lenigheid. Maar dit klinkt alweer heel mooi en prima. En dit komt natuurlijk uit boekjes en daar is erop afgestudeerd. Maar soms kom je thuis van je werk en heb je er helemaal geen zin in. Nee, dan klopt. word je gewoon van de voetjes van de vloer. Ja, klopt. Ja, toch? Op een bank lezen en poeder met chips. Ja, zou kunnen. Ja, zou kunnen. En er is een mooi college van een kwartier, die heb ik laatst gezien, Universiteit van Nederland. Er staat een website ervan en dan kun je het gewoon terugzien. Wat die man ook daar zegt, dus een professor, dokter, nou ja, behoorlijk intelligent iemand, die zegt ook, als wij dus een hele dag gewerkt hebben, dan hebben we eigenlijk gewoon onze hersenen gewoon platgelegd, weet je. Je hebt niet meer zin in wat je zegt. Van, Ja. je hebt liever zin in die bank en die zak chips. Want ja, je brein die is gewoon letterlijk, die heeft geen initiatief meer. Die wil niet meer, die motiveert gewoon jou niet meer. Nou, wat heb je dan dus nodig? Dat doel. Om wel over die drempel heen te komen. En daarom zeggen we ook, zonder doel is alles belangrijk. Dus die bank met chips is dan ook belangrijk. Ja, want anders is het niet doel alleen maar om die poederchips gewoon op te eten. Ja. En dat is natuurlijk net iets waar Sto eigenlijk promoost. Nee, dat zou mij niet inspireren om alles uit mezelf te halen. Nee, precies. Nou, we gaan weer even verder naar collega Roelof Lausma. Van de morgen dus op de trimbaan in Ljouwert, deel 2. Rechtop, niet inzakken. Lekker hoog. Dan zie je ook het mooist. Zo kort mogelijk grondcontact te hebben, dan is het landen op de voorvoet. Dus kort grondcontact. Maar de meeste mensen, en dat doe jij ook, is landen vanuit de hak. Vanuit je hak landen. Daar zijn die schoenen ook voor gemaakt. Land op je hak en je rolt af naar de voorvoet. Nou Roelof, nog even een cooling down en dan is het klaar. En volgende week dinsdag dan trainen wij weer. Ik denk dat ik het broekje omhoud de hele dag. Maakt niet uit. Hey, en trouwens, Berber, als ik nog wel spierpijn heb, komt jou dan even mij masseren? Nou, Berber Lakert, hij hoeft in het geval net bij mij om te kloppen. Maar over 2 weken is de Berenloop op Skielge. In december is ook de Adventure Run in Amelon. Die is al verslaan uitverkocht. Ja, duizenden mensen doen het daar al mooi. Is er nog tips voor die mensen? Nou, ik denk als je echt met een heel fijn gevoel aan wedstrijden mee wil doen, moet je in ieder geval voor jezelf het gevoel hebben dat je er alles aan hebt gedaan om daar gewoon goed aan de start te staan. Heel vaak zie ik wel mensen, ik doe wel even een hardloopwedstrijd. En die trainen eigenlijk niet. En natuurlijk halen ze de finish wel, maar die hebben dus 4-5 dagen lang spierpijn. En die gaan dus maandag naar hun werk en die zitten op hun stoel. En die komen er gewoon letterlijk niet meer uit. Dus wil je dat een beetje voorkomen, zul je ook goed moeten trainen. En ik zag net ook iets over een cooling down. Je moet je spieren ook even de tijd geven om wat te ontspannen.
Dus dat is wel heel belangrijk. Oké, want Rolf die heeft dus manje of het hele weekend eigenlijk spierpijnen. Ja, als die niet getraind heeft, wat ik misschien kan inschatten, dan... Dat is helemaal mis. Ja, nee, dan wens ik hem veel plezier. Oké. Maar dat is ook mooi, hè? Spierpijn is het teken van leven. Oké, nou, met die woorden sluiten we af. We hebben van de weg tegen van die komst naar de studio. Ons 4, nou aanste keer weer zijn uit Frieskenijs in Joert. Voor nou nog een hele gezellige dag.